bedrijf Agrocare werken totaal 450 mensen in de productie. Dit is inclusief de verpakking bij Greenpack. Op deze vestiging werken ongeveer 150 mensen in de productie. We werken met 25 mensen, kader en staf. Het kader- en stafpersoneel is voornamelijk Nederlands en in de productie werken voornamelijk Poolse medewerkers. Wij kunnen met deze verpakkingslijn 15 ton tomaten per uur verwerken. Dat komt neer op 130, 140 ton tomaten per dag, wat ongeveer 7 vrachtwagens vol is. Het totale bedrijf Agrocare heeft 28 megawatt opgesteld vermogen. Deze vestiging heeft 17,5 megawatt opgesteld vermogen. Agrocare kan daarmee 35.000 huishoudens voorzien van stroom. Doordat wij een betere energiebenutting hebben dan een energiecentrale, kunnen wij een CO2-uitstootvermindering genereren van 25.000 ton ten opzichte van een energiecentrale. Agrocare probeert maximaal biologisch te telen. Dat houdt dus niet in dat we helemaal niet spuiten. We proberen maximaal biologisch te telen door biologische bestrijders in te zetten en met vangkaarten te werken en daardoor dus goed in kaart te brengen waar eventuele plagen zich voordoen.